We zijn nu zo vier dat de garnalenhandelaar is hier in de quote 500. De garnalenvisker kan naar de voedselbank. De natuur die wordt overbelast op zo'n manier. En de consument betaalt het nog liekevol of misschien nog wel meer. Dan mag je het maar zeggen. De garnalenprijs is op het stuit zo leeg dat het duurder is om erop uit te gaan dan in de haven lissen te bleuen. De 50 Frieske viskers bleunen jood dan in de haven. Nou, weet je wat het is? De garnalenprijs die is natuurlijk zakkende. En wij als collega's die denken, dan fisken we een beetje harder, een beetje meer, want dan hebben we dezelfde omzet nog. En dan zakt natuurlijk de prijs. En ja, daar zijn we zelf verantwoordelijk voor. En dat moet ik oors, dat hebben wij niet zelf te danken. Maar we jouwen de natuur natuurlijk, dat er ook een flinke impact dat wij steeds harder moeten en steeds langer op zee blowen moeten om een omzetje te draaien. De viskers gaan jood in de viskaarsslag van Lauwerszeg onderhandelen over de toekomst. En garnalenviskers uit Duitsland wienen daarbij onwezig. Op de geerkomsten is bepaald voor eerst net uit te varen. Er mag geen verse garnalen meer omkomen, want die prijs moet omheen. Ja, dat wordt zo'n 4 weken. Waarom is dat nou verombracht naar 2? Nou, dat kan best 4 weken worden, maar we willen het per 2 weken denk ik eerst beginnen. Dit jaar zal nevens de Belangenvereniging Hulp in Nood 10,15% van de viskers failliet gaan. Dat betekent het eind van 4 van de 8 Frieske garnalenviskers. Nou ja, bij u persoonlijk gaat het nog wel. Maar ja, zulke grappen met net te lang duren natuurlijk. Want wij hebben al een heel lange visserijbedrijf, al meer dan 100 jaar. En we hebben wel aardig vlees op de botten, maar ja, dat houd ik een keer op natuurlijk. En we taren hut in op deze manier. Er binnen joet nog wel een paar viskers uitvinden. Die binnen net ontsletten bij een organisatie van garnalenviskers. De komende dagen zal er ook nog op oren plakken hoe lis wezen.